So do you know in Afrikaans? Yeah. That's a difficult job, man. Who understands Afrikaans? Everybody. Oh. Wie verstaan Afrikaans? Mama. Nou, ek gaan die resultatie eerst in Afrikaans sê, ne? Van die resultatie kom net in Afrikaans uit. Ne? Zodat jullie moet verstaan. Die resultatie. Die resultatie zijn namens bang. En het gaan zo zeggen, bang. Alleen nog moet ik bed toe gaan. Het is donker in die gang. Ik zal niemand vragen om samen te gaan. Want dan zal hij zeggen, ik is bang. Daar zit hij in zijn hoekie. Zijn arms wil mij vangen. Maar mami, mami, schreeuw ik hard. Die donker wil mij vangen. En zo vat mami eindje vast en leidt mij door die gang. Die skelp was mijn eigen jas, wat op die kopstok hangt. Nu verstaan jullie Afrikaans. Die resultatie komt net uit in Afrikaans. Nou op school, in die Engelse klas, die meneer sê, hier in die klas, ons praat net Engels. Niemand praat Afrikaans. Dat is recht. So dat sê, Ashley, kom. Onvoorbereide speech. As vir examenpunt, ek sê, wat gaan ek nou sê? Dat ek die ding verdraai in Engels. Maar nou die meneer, is van Durban af. So, hy verstaan nie so lekker Afrikaans ook nie. So, hy ken nie die resultatie nie, sien nie. Nou kom ek, ek staan, ek is eerste. Ek gooi hem so, beng. Hy die kinders lachen, ek sê klaar hier. Ek sê beng. Allow me, must I go to bed? Iets donker in de gang. I shall no one from om samen te gaan. From now, they shall say, I am beng. Oh, there is the in his hookie. His arms will my beng. But mommy, mommy, shout I help. The donker will my beng. En zo vat mama handje vast en leid me through the game. De skelp! De skelp! De skelp was bij Owen Jess. Met op de kopstok gang. Wat wil niemand klappen aan jullie? Zo, daar is Ben. Wat is er? Hij wil niet praat bij je nu. Because he doesn't understand. Die kinders leren. Alle leren op het stoel. Toen zijn ze lachen. Die meneer zegt, come here, I want to show you something. Hij meen nul. Dat is goed. Die anders zijn nul. Dat is klein. Ik zeg, sorry sir. So which means I beat all this? I'm with a big nul. Good job! Hey, Jim.